Quel a été l'élément décisif de ton retour au RSCA? L'élément décisif était simple. Avant tout, je suis grand supporter d'Anderlecht et ça m'a fait mal au cœur de voir la saison qu'on a dû traverser en tant que supporter la saison passée. Après, je sais que c'est pas un travail facile, je sais que ça va être très très difficile, mais j'avais l'impression que j'ai les éléments et certainement suffisamment d'envie pour changer les choses. Ja. Welke speelstijl heb je voor ogen met RSCA? Ja, ik denk dat ik er niet te veel tekeningen hoef bij te maken. Ik heb echt het geluk gehad in mijn leven om met, in mijn mening, de beste trainer aller tijden te werken. Ik heb dankzij Pep ook voetbal op een andere manier gaan bekijken. Ik heb heel veel kunnen leren, maar ook heel veel meegenomen die ik gewoon wil doorgeven aan iedereen bij RSCA. Comment vois-tu ton rôle de joueur-manager? Seras-tu tout d'abord joueur ou surtout manager? Non, joueur-manager, c'est joueur-manager, c'est les deux. Je vais me concentrer en tant que coéquipier à faire en sorte que je puisse rendre l'équipe plus forte sur le terrain, comme je l'ai fait en équipe nationale, comme je l'ai fait à Manchester City. Je vais faire exactement la même chose pour mon équipe sur le terrain et je serai un coéquipier. Et après, en tant que manager, c'est mon rôle à moi de faire en sorte surtout que tout le monde soit aligné sur la même vision. Met welk nummer ga je spelen? Ik denk dat, ik wil even voor alle duidelijkheid zeggen, ik heb er niet specifiek naar gevraagd. Maar ik denk dat het ook een club, de bedoeling was voor de club om mij terug te laten spelen in nummer 4. Ik heb de meest succesvolle jaren van mijn carrière gekend in deze nummer. Ik weet dat ik bij Anderlecht vroeger 27 was. Maar het gaat over de toekomst. Het is geen verhaal van vroeger, het is een verhaal van toekomst. En deze nummer is voor mij ook een referentiepunt geweest. Dus 4. Quel est ton joueur favori parmi ceux qui ont joué au RSCA? C'est difficile, hein, parce que finalement, c'est à ce moment-là que tu réalises que tu t'entraînes un club de légende, un gros club. Moi, je suis fan de tous les joueurs qui ont porté le maillot Anderlechtois et qui l'ont fait avec succès. Je werd kampioen met paars-wit, maar de beker van België won je niet. Is de beker een prioriteit dit seizoen? Na een seizoen zoals vorig jaar, maar misschien ook voor de rest van mijn leven, elke match is een prioriteit. Elke match tegen eender welke ploeg. De beker, ik heb die inderdaad nog nooit gewonnen. Ook een reden waarom ik terug ben in België, dus ik wil die absoluut winnen. Quelle est la meilleure manière d'amener nos bons jeunes à leur meilleur niveau? Ils doivent jouer, c'est simple. Si je donne pas de temps de jeu aux jeunes, ils n'atteindront jamais leur meilleur niveau. Numéro 1. Numéro 2, on doit toujours être là pour les soutenir en les préparant pour le monde adulte, le monde professionnel du football. Donc c'est vraiment pas facile, c'est pas facile comme milieu, pas facile comme carrière. Et c'est mon rôle de les amener, donc je prends la responsabilité. Ben je blij dat je terug met Per kan werken? Ja, heel blij. Maar Per, kijk, wat de mensen niet weten is, ik stond als jonge kid daar in de rij met mijn boekje en ik wou van Per een handtekening hebben. Dat was voor mij het toppunt van mijn jaar op dat moment. En Per was zo'n slimme speler, zo'n mooie speler, had ook perfect gepast in de ploeg van vandaag die ik met Anderlecht wil creëren. En om hem nu erbij te hebben als coach is voor mij alleen maar een luxe is meer dan een luxe voor mij. Grabbel. Quel est ton plus beau souvenir dans le foot? Il y a une bibliothèque de souvenirs quand même maintenant qui me reviennent à la tête. Je vais commencer par quand j'étais jeune, mon but contre le Standard. Juste après avoir reçu le soulier d'or et puis tac. Après il y a eu bien sûr toutes les émotions du premier titre en Angleterre, il y a eu mon but contre United, mon but contre Leicester, bien sûr la Coupe du Monde avec la Belgique. Et je peux pas dire un match, si le match contre le Brésil, mais la Coupe du Monde était exceptionnelle. Heb je de RSCA-fans gemist tijdens je afwezigheid? Tuurlijk. Het is een lange afwezigheid, maar ik ben zelf RSCA-fan gebleven. Hè. Dus ik hoop dat jullie allemaal opgelet hebben. In de slechte momenten altijd de club blijven ondersteunen. Ook 6e. Ik stond 100% achter de club. En dat blijft voor eens en voor altijd. Wat er ook gebeurt in de komende 3 jaar. Ik blijf
Anderlecht trouw en ik blijf altijd een supporter. Ik heb dat in het verleden gedaan. Als de matchen slecht waren, dan was ik altijd de laatste die uit de tribune vertrok. Als supporter, als jonge ket. Dus dat is voor mij ook belangrijk in mijn ervaring als supporter voor Anderlecht. Dus ja, voilà. Ik heb de supporters gemist, maar ik heb ook wel genoten van terug supporter te zijn zelf.